Zo, we binnen te plak voor de strijd. He. Nou gaan we hier op het dik staan, je geen gas. Goeiedag. Goeiedag. Je raadje versa. Daar binnen wat trekkers. Ja, hij kan er ook. Dat heb ik een keer hand en dan heb ik het hoofdstel vergeten. En toen hebben ze nog gauw een hoofdstel ophalen. Ja, dit is een keer bij je? Maar ik heb er altijd nog bij me, want voordat ik voet ga, dan heb ik een briefje erbij. En dan staat er op hoofdstel, tuig, strengen en alles staat erop, want je moet niks vergeten. En maar waar rijd je Joert? Mijn pakers is er. Ja, tolen weer. En ze kan al goed stekken. Het hoeft niet te krijgen. Ja. Wel net. Moet het net zo krijgen, net bespaken? We hebben het wel net, zie. Ja. Goeie met je. Hoe is het met Eppingen trouwens? Best. Heb je er zin hoor? Ja, ik heb er zin in. Hoe ligt het met de kampioenschappen? Heb je hoop? Als je er heen gaat en je probeert en je zal eerst wezen, dan ben je mis. Nog steeds. Ja. Ik dacht, joh, mooie ervaring. Ja, ik heb al een paar keer kampioen geweest. Maar nee, je moet ontspannen blijven. Ja, prachtig. Anne-Rieks, bist er wat kleervol, hè? Ja, helemaal. En hoe kwam je hem dus erbij, dus dan met paken rieden gangst? Nou, eerst doen Antonia het, mijn tante, maar die is nou zwanger. En die is morgen uit te rekenen, dus dan doe ik het nou even. Mijn dochter die is in verwachting en wij zijn 3 keer met de chaise voor de kop gegaan. Dat is op de klinkers die een beetje glad binnen, liet het hinder uit en dan valt het al. En jun vallen de boven overheen en dat keer je ook niet. Dus ik zou maar zeggen, dat is in paniek, maar dat gebeurt. Dus we zijn, dan moest dit hier maar net maar ringen rijden. En hoe oefenst dan? Nou, de ene keer oefen ik op de fiets en ik heb gisteren nog oefenen met hinder. Oh, dus je hem even een parcours met de fiets uitzetten? Ja. Want daar is 12, net als mij, de jongste die eer mij die in heeft, hè? Ja, ik denk het ook, dat de jongste... Je hebt een record. We hebben een record, ja. Een keer met de boerenbruiloft in Wetterwade. In jou, hè? Ja. En toen hier een zilveren lepel kregen. Dus best een talent. Ja. En die zilveren lepel heb ik nog op mijn kamer staan. En wij gaan je het voor, maar dit echte Fries kampioenschap. Nou, eigenlijk voor de eerste prijs, maar we zijn al blij dat we mooi waren. Ja, zij is het wel goed. Ja, dan doen we die even samen. Want dan smoor je. Die zak moet ik nou nog heen. Ja, loop dan even omheen. De sleutel die ligt onder de pet op een zitting. Als ik uitvoer het weer, dan wist het dat er de sleutel is. Zo. Daar zitten we. Ja, een goeie. Nou, succes! Ja, dank je. Nou, we zijn even zien hoe het mij vaker willen. En die hebben je niet van Vooruit. Vooruit. Ja. Ja. van de
We zijn best tevreden, want het is fiets. Dus dan heeft Amerits het heel goed gedaan. Nou, Lokwijska. Ja. Ja, dank je. Hey, super, gefeliciteerd.